gingen we naar Oersta en toen begon het heel erg onweer en te flitsen. En we gingen heel vaak naar de markt. Ja, en ze waren bezig met het zwembad, dus we konden er net in. En de camping heette Horsterhoeve. Eerst toen we naar een andere camping, maar daar hebben we net zijn. En wat is dan? Dat we steeds naar de markt gingen en dat het zo mooi weer was. Oké, en wat weer leuk? Nou, dat er allemaal dingen waren te doen bij de camping. Oké, minder leuke meisjes? Ja. Oh, En toen gingen we de hele tijd net hoe snel